Live, deze keer weer in Reduzem. Arnold, dat is ik weer mooi. Of prachtig, dat wist vast nog wel. Ja, dat weer in een stadwetje, hè? Dat klopt. Ja. Hey, wij zijn hier in Reduzem voor deze Docht van die Dwarp herhaling. Eigenlijk kwam Frederik van Sjen en Jerem uit het idee. Die kwam deze filmpjes zien die toch van dem wat we wat vermoeidje. Ja, dan best op squallen, zien ben op squallen. Hij trommelt hij op, zo ben ik er weer. Zo ben we dus op het idee kwamen. Het is interactief deze keer. Voorheen zie je natuurlijk uit op een haven, dat ken nog net. Helemaal corona, hartstikke logisch. Dus ik hoop dat je me alle even YouTube zitten, op je bank, in je luie stoel. Misschien wel lekker in de tuin. Ik heb mijn flyer bij mij. Dus op een flyer kun je hem live op YouTube, kun je me reacties typen. En dan komen we er aan een letter op weer om. Of vragen. Want we gaan gasten naar of net? Ja, we hier als eerste interactieve zaak hier wel de mystery guest, hè? Oh ja, is ik zo. Ja, en daar is aardig op gereageerd. En nou ja, uw mystery guest, die ben je en ik, de gasten van u van Vion. Ik wil ze graag welkom heten. En als het goed is komen ze nou wat Ja, ik mag even corona Geert en Jaansje, ja man, de machtig. betenkers van Dogget van in Dwarp. En er zijn een heel soort mensen gaan die dachten van we weten wat daarachter dat schut zit. Maar er zijn een aantal die hier het goed redt. En Gelske Roda uit Reduzem eruit kwam als prijswinnaar van deze prijs die het onbin is van Geert en Jaansje. Ja. Tegen dank. Het is een lekker pakketje, Gelske. Heerlijk. Super lokwees. Maar Dat is ja, super. Geert. Leuk. ik ben eens benijd van hoe ben je toen in 2011 op het idee kwam om Dogget van in Dwarp te doen. Nou, in het kwart komt het hier op del dat we een nieuwe hoofdredacteur kregen, Jan van Friesland. En daar zie ik een keer op een moment bij te praten. En hij zei, jongen, wat wij doen, wij moeten iets meer snel litten. En we moeten dus eigenlijk spectaculair snel litten. En toen, ik ken het als de duivel juist waarom, Harry. Ik ried waarom van de wedstrijd FC Eindhoven-Cambuur. En er was 2 dingen weten. Cambuur verleert daar altijd. En dat wie altijd strieën mee waar. Doe ik. En ik zit in die neerzige nacht in een auto. En dan zit ik hoe die woorden van Jan van Friesland nooit te denken. En ik denk, oorsom, dacht ik opeens. Oorsom! Dus wij matten in de dwarpelingen televisiemaatje litten. En zij is het idee geboren. Prachtig. En Ja. toen kwam ze thuis. Jaansje lag in bed. Die waren aan bed, want die diep in de nacht door. Ja, Dus ja, lekker ja, goed. En Jaansje kwam door naar bed. En Jaansje, wat gebeurde er toen? Ja, toen, nou, de jongens, wij praten meestal jongens over zulke dingen. Even een hapje en een drankje erbij. Ja, hij zei, nou, had ik een idee. Oh, en vertel. Nou, naar de dwarpen daar. En dan maakte ze zelf televisiemeisje. Ja, maar ik zei, dat kun je helemaal net. De meesten hadden geen ervaring. Wij hebben amper ervaring, lid zien dat de meesten in de bewoners van de dwarpen ervaring hebben. Maar goed, al pratende kom je ergens en Geert zei, wij moeten we ze begeleiden. Dus ze moeten een plan hebben en daar helpen we ze bij. En dan, als ze dan een idee hebben, zorgen gewoon naar de televisie, NPO 1, 2, 3, daar zijn al je televisieprogramma's, daar kun je wel inspiratie krijgen. Dus zo ben wij on the gong. En toen weet ik nog, want ik heb het wel een beetje volgen, dat je hem een oproep diende op Omroep Friesland. Ja. Ja. Van Dwarpen, je kun je hem opjan om mooi te doen aan dit programma. Voldoe je dat wat onder je verwachtingen gaat? Ja, dat ging heel goed het eerste hier. We kregen een hele potte ommeldingen. We konden zeker net al hier, lang net al hier kwijt. We moesten selecteren en ik weet nog dat de minister, wie die net van Justitie, hij is nou minister van Staat. Korthans Alters? Nee, die horen. Met die bekende achternaam, maar dan ken ik er weer net opkomen. Ja, inderdaad. Die is bij ons in de studio en geweest. die weer werkbezitten bij de Ja. omroep en die had de lotting die in. En die hellen uit een grote doos, die hellen die namen en ja, daar zie je er dus een bij. Ja. En echt de volgorde. In de volgorde, hè. Ja. Dus, hij hel als eerste al de halpeer eruit. Nou, oké, dat weer dorp nummer 1. Dan zag ik hier terug. Nou, je ziet het in deze tijd, denk ik ergens. Ja, nee, dat Ja, klopt. nee, in die juni, deze team. Ja, klopt. Ja. En al de Holpeer, weer de allereerste plak, Ja. werd houden bij Jaansje. 26 april 2011. Ja. Wist je nog hoe dat een beetje ging?
Het wie koud. Ja. Het wie heel koud. Maar gelukkig droeg. En dat vonden we het allerbelangrijkste. Ja. Ja, want ik bedoel, het zijn elke keer die klaaien. Maar als het regent haast, dan is dat verschrikkelijk. Ja. En het moest wennen. Het moest machinaal moest het wennen. Wij zitten vlak Ja. voor de uitsturing in Alde-Halpeer. Dat zou je En krijgen. toen zei Frans Lateres, die zei in die, wat zei die? Wie bist ook de regisseur? Wij zeiden regisseur. Wij zijn radiomeester, dus daar hingen wij net goed doen uit toch? Met een seconde bestil. Nee, want wat u wel opvoelen en wat dan wel opvoelen, dan weer wat meer op de achtergrond. Ja. Hier weer wat meer op de voorgrond. Ja. Maar op de achtergrond, hij stoot tegen van Dogget van in het dorp en dan ook weer even wel een heel soort werk. Ja, jongen, dat is onvoorstelbaar. Als je op een bepaald moment komt tot een taakverdeling en zij wie blijkt er ongelooflijk goed te zijn in regisseurswerk, in het skekelen, in het scan van de beelden. Want de draaien krijgt dus hier met fjouwer, met vertraaie camera's. En dat wordt dus skekelen en daar weer zij zo goed in. En ik wie volle beter om wat tussen de mensen in te krijgen en dan ben ik weer eigenlijk wat meer voor de sfeer hier. Dus En vind je het net, we draaien het bij stagiaires, hè? Ja. Want Ja, dat dat klopt. weer echt ja, nog... nou is het stagiaires. Dat vonden we echt heel belangrijk, dat de jonge mensen kunnen komen juist. En de eerste keer gingen wij maar 2 stagiaires. Ja. En Weet dan, je wat ik prachtig vind? En daar krijg ik al een beetje aan. Dat die hem als je tijd 4 vooruit winnen. Maar als zoals de nou, je moet naar die meerskip daar. Nou, dan denk ik van, eens hier met nodig maken. Want Jeanette, dat is een heel soort van het digitale Nou ja, netwerk. Arnold en ik moeten er een beetje in komen, dus ik ze krijgen van alles eruit. Want eigenlijk hier ik hem dus vertellen maten hoe dit nou een beetje in elkaar steekt. Want Frederik die had het in 2 delen knipt, de uitsturing van zo'n juni, de eerste uitsturing. En doe weer de meerskips die bij ons centraal. We hier een Skoppen de Bonkje staan, Ja. mooi Ja. Pieter en Luwe erin. Ja. En dan doen je de hele jongetje tekeer. Hoe doen we nou in de coronatijd de meerskip? Dat is natuurlijk een lastige, maar daar heb ik wat op voen. We hebben natuurlijk de sociale media. Op YouTube kun je direct reageren. Dus als je me vraagt om Geert of Jaantje haar kiem die ik kwijt, dan kunnen we die eerst in de tweede deel die naar voren brengen. En er komt nog een scooter om, maar die mag Komt eerst scooter even om. wachten natuurlijk. Die wacht ik keurig, dat komt mooi uit. Ja. En wat zou ik nog vertellen? Ik zou vertellen over voor een oor. Doch het voor een oor. Want er zijn natuurlijk een hele grote mensen die hebben hier in Reduzum, kennen die wat, die hebben wat. Rutmer had een geweldige mooie grote Cadillac en Rutmer zei van, ik wil best eens een keer mooi hier in die Cadillac rijden. Tja, wat een Dus- leuk idee. dat is Dat meerskip. dacht ik. Dat Ja, is meerskip, meerskip. ja. Dus hast dan nou iemand van Stootings van Arnold, lieke tijd wat in zo'n Cadillac of net? Nou, misschien wel, maar misschien weet ik wel niet dat ik denk in deze tijd. Die had het kijk, verzinnen. misschien- Die hadden het verzinnen Ja, om in die ja, Cadillac precies. die hebben Ja. zoveel van een Ja, budget, ja. zoveel van Ja. een oordien. Dat zou prachtig zijn. Maar ik mensen die het misschien zeggen van, hé, ik heb wel een leuk idee om daar wat mee te doen. Dus Nou? inderdaad, dus alle ideeën die samelen we bij elkaar en die kun je dan mailen naar doch het verdient warm. Dus het wordt dan difdd2020@gmail.com. Dus difdd2020@gmail.com. Daar kun je hem alles heen sturen. Mooi. En dan luidt Leo, die doet nou zo en die bedoelt er vast mooi dat we nou gaan naar de uitsturing van zo'n juni. Tot straks! Dit is uw dorp. De door stiert iepen. En wat uw moedje wou, vindt als vanzelfs het paad. In stritten, op een plein, vol in de zinnen. Of in de leiden van het tjerken in het skaat. Reduzum is uw dorp met skriene gruiden. Een hechte meerskip tussen Zwetten en het Zwin. Een dorpscafé om op het lok te drinken. Een squalplein waarbij een nij begin. Dit is uw dorp van liebeslange vriendschap. Van hout en mem die het werkje in de stad. Van lietse poppen in de bennenwijn. Van 100 korbalballen roem en glad. Reduzum is een dorp dat meeske weten van hoe het jeder wie en hoe het is. Van merkenfeesten en van keertspartijen. Van lok en leefde, langsme en gemis. Dit is een dorp als alle oren dorpen. Van meesken, jong en oud. Van boatsjen in het zand. Van boerenpleetsen tussen hege bjemmen. Van stille tjerkhof in het wiede land. Reduzum is een dorp voor alle meesken.
elk tietje komen wou, die rikken wij de hand. Meesken, tegen welkom hier in Reduzum. Het ziende dorp dat mooi docht en door het van in dorp. Jeannette, Ja. wat willen wij de meesten deze week van Reduzum zien laten? Nou Arnold, ik hoop je dat ze na 5 dagen door het Verdiendwarp Een beetje Reduzum naar Jos. een heel goed beeld krijgen van Reduzum. En dan doe ik net op hoe mooi het hier is, maar dan doe ik eens meer op het sociale van Reduzum, op de eigenzinnigers. Ik bedoel, we doen het hier altijd krek een beetje ozen zoals. Jeannette. Nee, maar laat mij nou even uitlezen. We komen hier met zo'n prachtige boot, hoor. Een joekel van een motor erachter. Maar nee, hij vaart elektrisch. En dat past ik weer bij Reduzum. De dwarsemus, de groene ledlicht op het Zwinloon, de wiemoenen, de zonnepanelen. Nou, zak ik nou wel even terug in, maar daar had ook geen zin in zat te zien. Jeannette, denk je dat de meesten daarop zitten te wachten? Nou, waarom net? Dat is toch nieuwsgierig. Dat is hetzelfde als met deze pielek. Tja, die pielek die stiet hier omdat Reduzum in het het van Friesland leidt. Dus de mensen die een bakje koffie bij R&B in een blauwe tint te drinken, die zitten dus in het geografisch hart van Friesland al 100 jaar. Jeannette, hou maar. Ik denk dat de meesten volle meer belang hebben bij wat ik ha. Want in Reduzum, eigenzinnig, ben ik maar de eerst. Maar wij hebben wat oors. Wij hebben een joggersvraag. Lees dat maar eens uit. De kijkersvraag in die. Want ik in Reduzum hebben wij een kijkersvraag van Jim. Onder een van elke aflevering stellen wij een vraag over wat je het aanroende jaloeren jongen ha. Onder mij de orenduis tot de voeren kun je het antwoord sturen naar kijkersvraag@reduzum.com of naar 06 42 02 6 8. Prachtig. Zo dat vindt meesten nou mooi, hè? Een joggersvraag. En ze kunnen vanzelfs een prijs winnen. Dat ging het hier zijn inderdaad, want waar het nou 4 dagen alle antwoorden goed had, die kunnen een hele mooie prijs winnen. Tuurlijk. Reduzum kende een geheel verzorgde voetreis naar Rome. Dat doet toch net niet mooi? Je wil toch net een voetreis naar Rome winnen? Nee, Arnold. Ze had Jip in de buiteltas en nevens mij ik iets vond wat typisch bij Reduzum past. Hè, stel je nog voor dat je vanuit dit midden van Friesland je vader liet kinderen door de loft. Dat zou toch mooi wezen? Hast u het over een ballonveert? Precies, een ballonveert. Je kan in Reduzum een ballonveert winnen, meesker. Dus meesten, pen en papier bij de hand en volg je deze uitsturing. Hey, daar hebben Luwe en Pieter. Ja, heren, mooi dat Hoi. je me binnen. Luwe, Pieter, ga zitten. Pieter, Hoi. ga zitten. Hey Luwe, kom erbij. Meesken, ja, je leeuw het net. Big Brother in Friesland, Big Brother in Reduzum. Deze beide mannen, Luwe en Pieter, laten haar 5 dagen, 4 nachten opsluiten in een caravan hier achter hen. Luwe, hoe zou je dat zitten? Nou, ik had er verschrikkelijk zoals heen niet. Daar hast er een hele protte nacht aan. Hey, daar hast wel in de gaten dat er 4 camera's hingen, die dus 24 uur daar volg je. Ja, nou ja, dat mag het mij niet uit. Ik kan eerder verbergen. Nou, dat is de goede instelling. En Pieter, Ja. hoe is het met jou? Zou je dat zitten, maar Luwe? Nou ja, ik mag die man worden. Dat zal vast wel goed komen. Hè? Hey, weet ik nog onderskierig naar binnen, hè? Van, je weet dit, hè? Ze gaan je vragen om erin zitten te gaan. Maar wat voor doel? Wat zit je erachter? Wat wil je hem bewijzen? Nou, we willen graag het sociale gezicht van Reduzum zien laten. Dat wij hier een week lang bivakeren kunnen en dat meesten kunnen voor tijd helpen. Maar ga je hem dan niet bij hem? Ja, een onderbroekje en doosgeblazel. En Ja, de rest, een zwembroek en een hemd. Let eens zien. Nee, dat heb ik mooi. Voor de rest maakt ze me maar wat behelpen. Maar nou zag ik op die caravan staan, Skopper de Bonk. Wat betekent dat precies? dat is uit het Nederlands vertalen klaplopen, als ik het in het woordenboek op zat. En wat was er maar breken? Van de samenleving hier is overleven kunnen. Dus meesten, Jim Jerret, deze beide man, geef maar een onderbroekje, een t-shirtje en een kwart broekje, 5 dagen, 4 nachten in een caravan. En zij willen dat wij haar onderhouden. Nou, let op, ik ben bij Adrie West. Partij. En ik heb voor de eerste dag heb ik alvast wat voor hem halen.
Ja. Ik wil gelijk Reduzum een oproep, Jan. Reduzum, dit redden die man dus net 5 dagen. Dus we verwachten van Jimme dat Jim die man wat brengen. Wat eten, wat drinken. Nou ja. Maar Jim kan zelfs toch ik berichtjes voor het sturen? Ja, wij zijn bereikbaar via Twitter. Dus, en het is de tweet of Twitter, ik ben daar net zo heel nog van opgehecht. Dat is dan ik Skobbe de Bonk. Ja, tweet het Skobbe de Bonk en via reduzen.com en dan ben we te volgen hashtag Skobbe de Bonk. Nou, dat is dan eigenlijk gewoon een hekje. Hè? Dan kunnen ze dus berichtjes sturen, sturen wij dat in beeld en dan sturen wij wat wij van wat goed is. En dan En het dat- lijst na. Oké. En dat mensen dat net weten. Ze kunnen altijd zien op www.reduzum.com. Ja, klopt. En die kan je wat maar redden? Ja, maar wat maar wij ons met die 2 blokken hout? Nou, dat zal ik je hem vertellen. Want natuurlijk hebben we een opdracht voor hem. Misschien hij met roken. Aan de andere kant van de caravan hebben wij een fuelkoer ondersteunen. Wij willen graag dat deze fuelkoer ontemal sneun 4 uur banen blijft. Daar met hem verzwaren. En deze 2 blokjes hout kunnen de vers verbroeken. Ja, maar 2 blokjes, daar hebben we het er nog genoeg hoor. Nou, ik zou zeggen, roep de meisjes op. Nou, meisje, hout voor de vuurkoer. Eerste opdracht. Maar ik zou wel eens even in die caravan zien willen. Ik ben wel nieuwsgierig. Zullen we hier Nou, er eens dan, even heen brengen? Ja, Maar we er maar even ingluren. Dan stond het weer mooi jongen. is het net prachtig? Deze beide man naar de caravan. Ik vind nog wat, je, 4 dagen lang. Je stouwt die in? Ik zou net graag 4 dagen en 4 nachten van mijn eigen bed af willen. Ik ben na 1 dag al onwennig. Met steen 4 dagen. Nou man, dit is het plakje waar je hem bij verkeren moet. Nou, dat krijg ik wat, dat zo. Ja. Hey, en die had de computer daar ook al staan, dus daar kun je hem de tweets maar terugsturen. Ja. Oké. En meesten, je weet, er hingen hier alle je camera's, dat je hem kennen de man in de gaten houden. Man, je weet ik. Camera's, microfoons, Ja. alles is aanwezig. Ja, dat hier dus inderdaad Skobbe de Bonk. Ja, Prachtig. geweldig. geweldig. Geweldig idee. Die caravan hier, die een volstrekt eigen dynamiek krijgen binnen het hele gebeuren. Dat die inderdaad Heel hier. prachtig toebetocht, heel Ja. mooi. En die houtkoer ook. En Die baan dat er die Olympisch Ja. vuur, man. Ja. Ik weet nog wel een keer dat die er bijna uit, toen we aan het opnemen waren tijdens de uitsturing. Want ja, iedereen weer bezig met zijn eigen ding, wat er dan ja. kwam moest. En toen weer er haast uit, heel hard een stukje hout erop. Ja. Wat is iemand de eerste bijbel van de Reduzum? Nou, die caravan vooral, omdat dat vond ik, je komt ergens in het dorp en dan zeg je van, nou ja, jongens, het eerste wat ik al zei, het mag net saai worden. Nee, precies. Dus dat wie het eerste badje. Dat wie net zo sympathiek wat ik eerst zei. Dan Nee, maar dacht ja, ik, dat lijkt me wel logisch, ja. Maar die fantaseuren. Maar en dat is, En het je- is statisch. en net staat dus je bracht die caravan in, die de volstrekt eigen rol kregen binnen dit programma. En als wij voortwieren naar dat jelle hoer, dan gebeurt het in die caravan. Ja. Nou, dat is toch briljant. In het Koen Meesken, we zijn met de honger, we kamer, we streamen dat Ja, volgens we mij. streamen dat de hele tijd terug inderdaad. We En- komen dan dag en nacht terug. Nou ja, volgens mij, wat er net bracht is, dat is onvoorstelbaar. Gewoon eten en En kleden. dat is En, een ja. zijn, hè? Ja. En dat dat die, maakt die het hele, en dat die eigenlijk precies wat ik er mooi bedoeld hier. En dan die kool die er En toen die nog... Ja. Die kool. Er komt er opeens een kool in. Ja, maar dat ben je van het Friese Randfeest. Ja, dat wie- ja. Ja, ja. Ja, prachtig. En in zijn dorp is alles van elkaar krijgen. Ja, nee, maar dat is het voordeel. Maar ja, dat is natuurlijk echt wel een risicofactor, hè? Ja. Ja, Nou, prachtig. wat ik heel mooi vind, vond ik al die earpring, maar die pielk. Was dat net een uitvinding? Die wie briljant iets voelt, maar Ja. die piel niet in dat hart. Voel je dat in het hart of zo? Ja, Ja, die vond in het ja. hart van Friesland. Het van Herman Friesland. toen volgens mij een hele protte werk van Holland. Herman had het helemaal uit. Ja. Prachtig. Ja, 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 shit, nee, daar is dat hij. Ja, klopt. shit, daar is hij. Ja, Prachtig. ja, hè? prachtig. Ja, die Echt is heel briljant. mooi. Die is Maar prachtig dit, uitzending. er gebeurde, net alleen hier, maar er is juist hoeveel mensen hier zitten. Hè? En dat gebeurde in al die dorpen. Die dynamiek, het werd overal dorpsfeest. En dat vond ik eigenlijk het belangrijkste. Ja. Dat is echt televisie maken, dat weten wij ook wel, die tenen krommend. Maar dat joeg al hier niks, joh. Dat hindert ik. Er gebeurde overal wat. En, ik moet zeggen, we begonnen op Tuesday. En de uitsturing van Sneun, die briljant ten opzichte van die van Tuesday. Ja, Er ja, zit een enorme groei in, dat is fantastisch. Dat En was het, altijd en, het het, mooiste. en het ergste wie eigenlijk, die versneurs maken Geert en ik nooit mee. nooit mee, Maar dan maar- zitten we in de studio, want dat die hebben moest- we radio moest een programma. radiomaatje, ja. Dat is het mooiste. Ja, miste dat, je hem dan. dat mist miste je. wij. Dat Ja. moest er Ja. lekker waarom zijn. Ja, moesten Ja. letter waarom zijn. Ah, het is Maar dan mooi in de tijd, gruts. mooi tijd om op bron Ja. te zijn. Ja, schitterend, Fantastisch. schitterend. Maar Jeanette, volgens mij geven we nou naar het tweede filmpje van de jong. Ja.
Ik zoek nog op sociale media, maar volgens Frederik wie er nog net zo hele volle binnenkwamen. Dus je mag je best vragen, ik onder Geert en Jans, je mag hem erop stellen. Want we starten al aan de tweede filmpje. En dat begint met het squalbuske van de BN. Ja, dat buske dat riet nou net, corona vanzelf. Ja. Weer wel heel blij dat het buske er nog is. En de BN mochten deze week nog voor het eerst de hele tijd naar squallen, dat net aan. Ja, dit is de eerste week dat ze dan moest je weer gewoon een week werken. Ja. Dat is vandaag een week ontwerp. En maar wie de BN wel blij dat ze er weer in of net? De BN blij dat ze komen serie. Ja. En nou ja, ik vind gewoon dat het... ze horen een geweldig gewoon de regels en afstand en dat soort dingen. Het is wel heel oors. Ja, hier ben ik nog wel weghandwasken, maar ja, de tijd is heel oors en eigenlijk wel de tijd die ik vind het helemaal dwang komen. Ja. Nou ja, en in 2011 zongen ze daar een festkoer. Mooi. Nog Frederik? Nooit squallen, nooit rusten op een fiets. De tweede is van Elderien, van Rut en ik van Liets. De draaie dorpen is een partiële bij elkaar. Die snappen nou al jarenlang heel vlug nog in door. Wij zeggen yes, yes, in de meteen yes. We gaan naar de smallen, we blowen bij de rest. Is de vette lezen. Een rijtje en dan dit Marije en dan gaat Jorn. Gewoon allemaal een rijtje lezen. Ja, gewoon ons de beurt. Nee, deze is niet zo eng, maar een beetje spannend. Spannend. Oh, op het laatste komt het goed, zie ik. Zijn ze weer bij elkaar? Ja, en hier? Niet. Wanneer hebben wij dat vak zooi? Hebben wij dat ik ergens... Waar komt dat bij? Heb ik dat gekocht in de winkel? Nee. Waar dan? Waar komt dat bij? Uit de tuin. Ries is lekker. Ja. Toch ik het nog één keer teruggekoord? Werner en een mooie stoof. Die hap. En al goed blazen nog een keer. Ja. Maar dan is hij tapperdrennen met dingen. Nou. Doe maar, hiep maar op. Het is nou net zo hiep meer. Nee, ik heb helemaal geen lepel. Zeker wat ik het doe. Nou, geef me een juf. Dan kan horen ik een lepel. Ja, dag, ik heb hier net nog een lepel op. Ja, een boef. Dan ben je aan het slagbouwen en degene die aan de beurt is, die moet opslaan. En dan moet hij in het perk en dan moet je proberen een home run te rennen. Dat je alles in één keer redden. Dit is Van het wetproject. dat dienen we maar squallen van het wettenproject. Hier we spultjes en boordjes maken. Proefjes dienen, maar die hele squallen. Nou leggen we de boordjes los. En nou ja, dat is hier de afsluiting van het wettenproject dan. Ik hoop dat ze blijven drillen en naar de grond varen. Dat zou natuurlijk wel het mooiste wezen. Mensen, we zijn hier bij de bakfiets. Dat zal een dagelijks rondkerend item zijn. Morgen zult je net uitlezen wat het is om op deze bakfiets te fietsen. Ik zal hem even aandoen en dan hebben we Joert van het eerste op de bakfiets, Hilly Tjalma, leerkracht van het Rijdt-Warpenskwalle, Els Koopmans, IB'er van het Rijdt-Warpenskwalle. Els, waarom moet ik nou, of waarom sturen mensen de band naar Jim Skwalle? De band sturen, de band worden naar uw squallen stuurt omdat het gewoon een Oegriefse leuke squalle is. Buus. Wij zijn een tweetalige squalle, het Nederlands, het Fries en het Engels gaan een plakje buus op squallen en dat is heel bijzonder. Wat ik nou prachtig vond in het filmpje van de dag, wie
dat ik zeg dat de bekleuters wat dienen waard om eten te zien met ouders. En dat ik daarna nog iets te zien kreeg over het boordje van. Doch je zo'n soort om projecten. Ja, want wij vinden dat heel wichtig. Dat wij net alleen uit boekjes leren, maar ook op een orenwijze dingen leren. En daarom hebben we maar de kleuters, hebben we groentetuintjes maken. En Joert hebben we dan de pakzooi, daar hebben we kleer maken. De worteltjes die komen erom, de radisjes hebben ze alles even preun. En maar alle groepen bij elkaar hebben we het wettenproject dien, klasse tropbrekkend. En dat hebben we aansluiten met het varen met de eigen boordjes. En wat ik nou zo frappant vind, zit werk jij heel vaak dat ouders allebei de werkje. En dan zeg ik op school dat het toch maar is waarin wat sowieso mensen ontlezen in maar de been. Heb je geen probleem met ouderparticipatie? Wij zijn hartstikke blij dat er altijd een protte ouder ons helpen willen. Het is hulp om ben die gewoon wat extra nodig gaan. Het is bij het lezen, maar ook bij het opknappen van het plein. Wij hebben het ouder hier het plein opknapt en toch zelfwerkzaamheid. Gaat het heel? Oh, Hilly, dan moet je wel volhouden, Hilly. Kom, hey. Hij zakt het waarom? Hilly, even terugfietsen. Ja, kom op, Hil. Nog even volhouden, Hilly. Ja. Kom op, dan kan ik Els nog even een vraag als het stellen. Ja, kom op, nog even. ietsje meer, Ja, Hilly. ietsje Ja, meer. iets meer gang. Ja, goed zo. Zo volhouden. Wij hebben het plein opknappen en toch zelfwerkzaamheid. En daardoor hebben we nou een schitterend plein waar griezelig water wordt. Net alleen nog voor, onder en naast kwaliteit, maar ook bij gelijks jongens is dat. Els, wat ik nog hier graag van die wittebol. Hilly, doe hast nog even vol. Want dit vind ik toch een wichtige vraag. Ik weet dat het in Wurg heel veel praten wordt hoe ben uit het speciaal onderwijs die het veromplaatst worden moeten naar het basisonderwijs. Daar zijn heel veel discussies over. Hoe denkst u daarover als IB'er? Wij maken ons daar ook griezelig zwaar genomen. Want wij bezieken je band zo vol mogelijk te leren, zo lang mogelijk op school te houden. Maar soms hebben speciale onderwijsbehoeften en daar kennen wij net onvoldwan. En dan is het speciaal onderwijs een gadelijk plakje. En dan is het wel heel triest dat in de steeds groter wordende klassen, dat wij dan die band weer waarom krijgen. Misschien net helemaal Jan kennen waar die band recht op hebben. Wij maken dus daar grote zwaar genoeg. Ik denk, dat stoot ik gelijk aan hast. Ik denk dat Hilly het aardig dreig begint te krijgen. Hilly, hast het nog vol? Of maken we er maar een stapje? Wat denkst? Dan hast het er heel even vol. Els, Arnold. ik vind het mooi. Wij sluiten aan. Ik wil daar Oh, tegen let op, let op. Oh, heel, kom. Ja. Van dit interview. Hilly, tegen Mooi mensen wordt dit uitlijn hoe het verder gaat met dit item dus energie opbrengt met de bakfiets. Geef we nou hoor naar Jeanette. Want dan is het nou tijd voor... Ja hoor, daar is die dan, de prijsvraag. Mooi, dan is het nou tijd, mensen, voor je pennen en papier. Pak het bij de hand, want Jeanette, die heeft altijd een vraag paraat. Ik, Joert? Hoe is dat ik dus nou... Ik ga helemaal geen vraag nog aan altijd. Ja, we gaan duidelijk afpraten, doe stuurt de vraag aan. Dus... Nou, dan maakt er nog even het hoe hassenskraapje. Meestal, dit ben ik moment, ja. Jeanette doet altijd voor zulke dingen. Dan denkt ze dat ik het dwaan maak. Jeanette doet de hand onder het kin. En dan is ze goed ontnuiting. En binnen 3 tellen weet ik zeker dat Jeanette er maar een vraag komt. Of net, Jeanette? Nou, ja, ik heb hier. Sorry wel. En dan wil ik voordat ik de vraag stel, de meesten kunnen eerst nog even erop wijzen dat ze het antwoord dus sturen kunnen naar kijkersvraag@reduzen.com of naar het 06 nummer sms'en 06 42 02 6 8. Als je nou naar de vraag denkt van ik weet het antwoord net, kun je dus op uitsturing mist zien of nou, op Omroep Friesland. Het kan ook Het wel. wordt herhalen, dat wil ik zeggen. Moas wordt het herhalen. De vraag. Hokker Engelske kleur is favoriet op de Trijendwarpenskwallen? Dat is wel een moeilijke. Hokker Engelske kleur is favoriet op de Trijendwarpenskwallen? Oh, dit is een strikvraag. Ja. Meestal, hiervoor heb je het introotje nodig. Nou, dat is wel mooi. Dat komt elke dag weer om. Nou, precies. Deze vraag moet je hem dus wel weten. Hé, Jeanette. Ik wil nog alleen bij de man zijn in de caravan, als ze wat de stoel en de bank binnen. Zullen we nog even bij de man zijn? Ja, zitten we daar nog even in, hè? Cameraman, kom. Wij gaan even naar de caravan. Even zijn, altijd goed gaat met die man. Heren, je zit hier heerlijk zat te zien. Nou, het bierke er al bij. Ja, we gaan naar de phone. Dit gaat maar knap. Ja.
Dit Dit had aardige hier. plak. Dit zou wel lukken horen, joh. Sinneskind, ik hoop wel dat het droeg bloot. Of hij er geen moeite maar wat er nog. Nou, dat kunnen we altijd naar binnen zetten. Ja. Dat is weer. Ik ga een vraag naar. Ik ga er even bezitten. Ja. Wat is Tono denkt deze 4 dagen het meeste missen? Nou, wat zal ik nog mee? Ik denk mijn wiefke. Die Wiefke. Ja. Och ja. Was haar nou wat zissen? Nou, leven, tot slaan. Oké. Nou, laten we het helemaal aan hier. Ik vind het prachtig. Meesten, ik denk dat het nou tijd wordt om dit programma af te sluiten. Jeannette, Ja. wat zou je ervan? Zullen we dit programma voor jou afsluiten met een prachtig mooi versje van Wiltje van Peersens? Ja, dat doggen we. Wiltje van Peersens bestaat uit Jan-Willem Blijswijk, Joop de Jong en Hielke Tromp. Wiltje van Peersens is bekend geworden van Jorwert. Het Ieper Lofspel in Jorwert werd ze optreden in het kroegje. Ja, dit is begonnen. En wist wat nou mooi is? Nou. Hier in Reduzem had ze mooi dien aan het Terptheater. Ja. Hier komt Wiltje van Peersens, maar het veske schreeuwt op Boukje Witsma, de Parabeen. Is dat in het wild bij mij bij? Hoe zal mij over waar grote woorden van waar? De paarden in het bloei en alle zonnen verrooien. God alweer zij jong. Maar toen ik lekker voor je mast, zo is hij hier met werken. Maar ik denk nou om iedere keer dat wij slippen in het heen. Als ik denk om mij, zo ligt hij daar, en ik trek of ik dienst in Merrier. Jullie waren hier, net ze mij om het joch van Dierenboom. Oh, is het toen je mijn en net verloren bij de wezen. Op de rot is maar je vrouw van mij. Oh, ik hoor dan staan van mij. Bij de ziekenhuis. Ja. Ja. Dat is mooi gedaan. Ja. Ja, dat ding is wel onder die dingen doorheen, jong. Nou, dit weer prachtig. Hè? Ja. Even weer roodje, geweldig. mooi skobber de bonk, Ja. mooi de fiets, Ja. mooi de bakfiets, Ja. mooi elektriciteit. En eindigen met Wiltje van Peers, is ik prachtig. Ja. Nou hebben we de duizend gehad, we hebben het begin in gehad, hoe je erop begonnen binnen, hoe je met starten binnen. Ons wil ik nou nog wel van je weten van, wat is hier nou het meeste bijblijven, wat weer een hechtepunt, misschien een dieptepunt. Jaantje, wat is daar nou echt bijblijven dat van is 2 moeilijk, hè? jaar door het Verdiendwarp? Dat is moeilijk, hè? Nou, misschien wel dat wij nooit rein hadden. Dat klinkt een beetje raar. Maar we hebben wel eens, dan gingen we middags erheen en dan reinde het en dan moesten we toch het hele show een beetje terugnemen en dan tussen de buien terug en dan zie je van, oh, als het nou maar kleer komt dat het nou 4 woorden maar net rijdt. Ja. En dan toch wie het altijd weer droeg. Eén keer net. Eén keer een beetje. Lippenhuizen. Lippenhuizen, ja. Ja. Maar net dat het echt speelde. Oké. Maar daar wie het wel even wat voelde en dan was zachter, ja, dat vond ik altijd wel belangrijk.
En Geert, nou, wat is daar het meest bijblijven? Nou, wat mij is bijblijven is dat het in elk dwarsfeest wordt. Ja. En dat eigenlijk precies is, dat je iets bedenken en dat precies en nog groter wordt als dat je het bedenken kon in de praktijk. Dat vond ik fantastisch. En als Vregens nou een dieptepunt, dan is dat natuurlijk de motor in Gerkes Kleester Stroobos. Ja. Wat helemaal verkeerd ging. Die jongen die ja, wat er is gebeurd is, weet ik net, maar hij rost het in die maat aan en ze vliegen bij de loft en toen hier we de traumahelikopter erbij. Ja. En ik weet wel dat uw cameramensen, dat die een stagiaire zeg, en die stien kleren natuurlijk. En dat ik dacht van shit, dan gebeurt er toch iets in de journalistenkop. Dit is wel nice. Ja. En ik zie die jongens zo draaien bluwen. Ja. En die jongen die stien helemaal te stuiten. Draaien bluwen. Dus die beelden binnen de wereld doorgaan. Maar dat die wel een dieptepunt vond ik. Hè? Ja, ik weet het nou, wie toen jurylid bij Dogget van Dwarp. Dat weer wel echt verschrikkelijk. echt dieptepunt. En Ja. we hadden nou gewoon om terug in te letten, net terug in te letten. Ja. Wij Het is toch wel terug aan? Wij hebben jongens nog een hele lange vergadering gewoon in de herberg van Stroobos. Waar het plaatselijke comité, hoofdredactie erbij, ik erbij. En toen hebben we toch zijn we getrokken. Dat Ja. vond ik toch razend knap van die mensen. Echt super deluxe. Prachtig. En toch het van in het Dwarp is nog nog niet denk je dat dit nou in 2021 weer een toekomst had? Nou, het zou ik kennen, vind ik. Ja. Ik zit het concept te zien en ik denk, ja. Dat steert nog steeds Ja. als steert hoes. nog een hoes. En meestal ben ik wel graag bij elkaar, maar dat Ja. slaagt het nou net. Nee. Dus je Maar zult toch zeggen. ik zou zo denken van, we doen nog een hier, weet je wel. Dat ik dit zag, ja. Ja. Het is van- En wat ik echt heel uniek vind, is dat we het met stagiaires maken. Ja. En draait haar. Ja. De Je bent in band het- die moesten ja. echt alles nog leren. Je hebt toch Ja. wel op squallen theorie gaan, maar de praktijk, ja, dat hebben we met z'n allen dien. Ja, En in we het hadden geweldig. tweede hier willen dat zelfs een eindexamenproject. Ja. En dan hebben we in Ah, dat is Holver, mooi. kan ik me nog herinneren, de Moesten we examinator even- ja. erbij gewoon. Ja, ja, ja. En dat is al die Functioneringsgesprek. slagen. Ook Ja, geweldig. geweldig. Ja. Briljant. Ik weet nog wel dat we hele prachtige reclamefilmpjes ik maken hier doe. Ja. Ik mooi in Ja. Ja, dat hebben die jongens Ja. ook draait al. Ja, dat is heel mooi. prachtig. Ja. Dat dienen ze knap. Ja, dat die Maar mooi. word ik een beetje pro. Jou waar je me voorzet, jou waar je me een Keer we strook in de afstellen, reg, nou, het op mij opzetten, hebben wij een première. Hoe neem je Ja, dat? een première item. Ben je weer zo bezig dat je het weer op mij opzetten Ik wil? denk het net, want er was net weten wat er al hier achter dit verhaal zit. Neem alleen nog maar de financiering. Er begint door reclamefilmpjes. Mijn eerste badschip bij de eerste kennismaking, jongens, ik mag wel zien adverteren die bereid zijn om al die €150 in dit programma te steken, zodat we de kosten dekken kunnen. Want het is nou eens wel een heel duur programma, omdat er zoveel mensen toch echt bij belutsen winnen. En we zitten in een grote wijnbuis, en die grote, ja, moest al hier worden. Het wie qua financiering, wie het was even spannend, ja. En, Is dat ik de reden dat het 2 jaar door had? Dat het ja, tweede nee, hier ik net- woonde wel een tredje hier, maar toen nam de animo toch gewoon al. Oké. De meeste dwarpen die lijnen nog steeds de lotte Ja, dat heger, is hè? hier. Ja, Ze ja. zorgen dan wat er gebeurt het eerste hier en dan krijg je van, oh, wij hebben ideeën, dus we jou eens op. Ja. Je Maar- bent er al hier onbevangen in, Ja, klopt. want bij de opjeften wie er dan niks op televisie Nee. werd. Dus iedereen zegt, dat is leuk. Ja. En tweede hier kon wel merken van ja, maar wij hebben zo'n wat reducen die in hebben en we hebben zo'n wat de Westerijn die of hoe heet het, droege ham die in hier een Ja. spektakel van maken. Ja, dat krijgen wij net voor elkaar in de borst te merken Ja, ja, ja. dat het. Nou, Ja. Maar eigenlijk werd een beetje een gang, de mierskip. De mierskip, Ja, ja, Daar zitten we nou wel dat heel is... bot ja. in en heel bot Ja. mooi. En ik denk van ja, Ja. de meesten willen denk aast wel weer mal elkaar Ja. ding van. Dus Geert, ik zeg voor net nee. Nee, ik zeg het net Misschien nee. maar Ik, weer een keer van Eindhoven. Ja. Het komt van het witte al weg. Ja, Mooi meer waar. Cambuur mat weer naar Eindhoven, dat weet ik. ja, veel het er even niet, man. Ja, tuurlijk, als Heerenveen man, dan ben ik dat wel aan dan. Ik denk er hoe naar, jongens. Ik Oké. denk er hoe naar. Wij willen hem tieren dankzij dat Jimmy wezen Het woont weer hartstikke bij ons leuk. om dit een keer Ja. rond te Het weer zien. hartstikke Schitterend leuk om mooi. het even En mooi in te gedachten hopen we dat je hem heel veel komen en ja, doe er iets mooi, denk ik. Jeanette, wil je het doen afsluiten? Ja, dan sluit ik het af. Mooi, je moet vertellen wat voor gasten dat we morgen hebben. Morgen komen Pieter en Liewe. Je weet nog vast wel van de man. Skoppen de Wonk. Van Skoppen de Bonk inderdaad. Die ben je morgen. Nou ja, uw internet. Ik ben wel goed in prijsvragen haar krijg, jongen. Dat ook nog steeds. Maar je kent het dus inderdaad op difdd2020@gmail.com. Daar kun je hem alles heen sturen. En dan hoek ze ze om morgen. Of net? Ja. Maar oh, wacht En even. succes. Dat is Hier, het dank. filmpje van Squallen aan op. Dat kun je toch beter aan vertellen nog. Hoe dat ontstaan is. Want En- altijd zien filmpje van de pantertroep komt je nou. Oh ja, wij binnen nou in die coronatijd moesten we echt Ja. dus, wat meer thuis doen en dat soort dingen. Ja. En dan weer in de BMW stop-motion filmpjes bezig.
En nu laten we elke jongen zien hoe die bent thuis. Wat leuk. Filmpjes maken, stop-motion filmpjes. En op nieuwe weken, vredes van mijn laatste jongen, klopt. komt er iets heel speciaals. Maar dat verklap ik nog net. Want dan kan mensen zien, werden we nog meer met dwaandewes binnen. Om van deze groep 8, die geen kamp heeft, die geen musical heeft, die geen slotfeest heeft. Nee. Om zien te laten wat we toch malkoor bereikt hebben. En wat we hopen op basis die 1 juli tot een hechtepunt te maken. Mooi. Zo, dat is nog Dus meer skip. ontmoet Dat is er het. op je eigen bank in je tuin en weet je me maar binnen thuis. Hoi. Pantertroep. Zo, dat gaat het.